Zij woonde hier. Hij woonde ginder. Het water, de grote grijze massa, scheidde hen. Hun levens liepen gelijk. Ze waren even oud, hadden dezelfde hobby's en hielden van hetzelfde eten. Het was voorbestemd dat ze bij elkaar hoorden. Zoals Romeo en Julia, Amélie en Nino, Adam en Eva. Maar het enige wat tussen hen een relatie stond, was dat water. Zij was hier. Hij leefde ginder. Soms liepen zij langs het water en zwaaiden naar elkaar. Ze begonnen elkaar aardig te vinden en gingen steeds vaker naar de oever. Zij hier en hij ginder. Ze schreeuwden naar elkaar over de woeste golven. Op een dag waren ze weer op hun eigen oever. En hij, aan de overkant, begon zand en stenen in het water te gooien. Hun liefde voor elkaar was zo groot dat het water hen niet meer kon tegenhouden. Ze bouwden een brug. Als ik het voor het zeggen had, zou ik een brug willen bouwen tussen allochtonen en autochtonen. Zij staan net als het meisje en de jongen op hun eigen oever. En ze zien elkaar wel, maar de grijze massa zit nog steeds tussen hen in. Allochtone jongeren worden wel geaccepteerd in de maatschappij, maar er zijn nog steeds negatieve gevoelens en gedachten jegens hen. De brug is nog niet af. Allochtonen worden minder snel aangenomen als het gaat om een baantje. En ook als er sprake is van vandalisme, wordt er al gauw gezegd dat die Marokkanen dat wel weer gedaan hebben. Men ziet elkaar wel staan, maar spreekt elkaar nog niet aan. Dat zou ik graag veranderd willen zien. Het zand ligt al in het water. De fundamenten zijn gemaakt, maar nu de brug nog. Lisbeth Schuin, dankjewel.